Welcome, Ophuichus is the week of the fear in 20 October and March. The detox, okay? In deze week is over communicatie. Communicatie van een tweeling en een crave is nou boven water gekomen en mensen recognize dat de tweeling en een crave sprak de waarheid niet. Een tweeling recognize dat ze hebben problemen van wegens dat een crave en een tweeling in heel veel problemen komen. Problematic situatie voor buitenland. Dus a boat's got a person. Deze buitenland, the boat's got a person. Create some sort of a problem. Waar jullie boat's got a Ophuichus mensen is nou in heel veel problemen. Jullie Ophuichus mensen recognize that a boat's got a buitenland person. Creëer heel veel chaos en problematic situatie voor u in je leven. And this affect you. Op dinsdag conflicts. And heel veel van jullie Ophuichus is verrast om te weten wat een Leo-man heeft gedaan. Jullie Ophuichus is niet van op de hoogte wie deze Leo-man is en hoe deze Leo-man is in aanraking gekomen met je data, je informatie. Mensen recognize dat deze Leo-man is zeer eerlijk en een corporation institution pak een Leo-man op dinsdag, oké? Communicatie, overheid, institution, recognize dat mensen en data en informatie opgevraagd en informatie geaccess. Dat was niet van toepassing. Niemand had gevraagd om de mensen deze data en informatie te access. En now a overheid, institution, recognize hoe een tweeling, een crave en a Leo is in Nederland terecht gekomen. Nou, een overheid institution is nou van op de hoogte, omdat die zit data en informatie te kijken en recognize dat die mensen gedragen dezelfde informatie van on family, on de mensen dat is all in Nederland gewoond. Woensdag, het is donderdag, donderdag voor sommigen van jullie, woensdag voor sommigen van jullie. Wat een weeskal of tweeling person krijgt geen nieuwe start in a corporation institution. Deze person en zijn family is in heel veel geldproblemen. Wat een weeskal of tweelingvrouw. Een tweelingvrouw is nou in heel veel problemen om geld te nemen. Wat was niet van ze. Mensen recognize dat de tweeling person in some sort of an overheid institution of some sort of a data and informatie gegeven aan een crave and a Leo. En mensen recognize dat de data en informatie is geaccessed en gecopied. En 3 mensen, een crave, een Leo en een tweeling, hebben dezelfde data en informatie. Dus communicatie waar een tweeling is in heel veel problemen. Een tweeling nou recognize dat ze vrouw, a crave of a tweeling recognize that the partner is in some sort of a problem, omdat deze tweeling recognize that the partner have collaboreer and date iets. En nou deze tweeling is nou zo in problemen. En deze tweeling nou recognize that it was alleen over geld. Okay? Vrijdag, jullie mensen recognize dat a family was alleen voor de geld. Dus een tweeling nou recognize dat zijn crave vrouw of man was alleen voor hem, voor de geld. En dat deze man nou recognize dat er was geen liefde. Dat deze person had waardeloos liefde gelaten schijnt. En de liefde was niet echt. Deze person en zijn family was alleen voor geld en niet voor de liefde, oké? Een boodschap man dat is in een relatie met de waterbeweeskol of tweeling. Je komt achter dat deze person en zijn family is niet goed bezig. Jullie boodschap man is ziek en je recognize en je gaat achterkomen dat de family hebben geen waarde. De family hoop voor jou gewoon om overlijden zodra ze kan profiteren van je geld. Dus jullie Ophuichus man gaat recognize een zeer oneerlijke situatie surrounding a family. Jullie Ophuichus man, je ogen wordt geopend en ik zie dat jullie Ophuichus man gaat richting je plan even aanzetten en je gaat echt richting je ex terug. Omdat is een situatie waar
Je recognize dat je have help nodig en je weet dat je ex gaat niet moeilijk doen en je gaat echt je plan in gaan maken, want je recognize dat die mensen is niet eerlijk. Is zoiets als, en ik zie dus kom op, ga even de maandelijke lezing even gaan bekijken. Vanwege door de maand van oktober was ook een situatie waar jullie Ophuichus man recognize dat de relatie dat je bent in met de watermanweeskal of tweeling en zijn familie was niet van toepassing. Deze familie was alleen voor wat je kon brengen, wat je kon op de tafel zetten. En het is zoiets als je bent ziek en je wordt behandeld zeer slecht. En het is zoiets als je ex gaat daarachter komen en zegt, nee, je komt bij mij, ik heb genoeg roemd, je gaat bij mij blijven, weet je. Dus daar is een problematische situatie waar het is zoiets als je ex voelt, of je zus, je ex, je zus, je broer voelt dat, hey, die familie is niet goed voor mijn broer of mijn zus of voor mijn ex. En deze persoon gaat echt even met jou zitten praten en dan je gaat alles vertellen. En je gaat zeggen, weet je, ik kom je ophalen, je komt bij ons blijven, weet je. En je gaat even recognize dat, hey, weet je, ik was niet gek. Ik voel het, ik zie het en ik recognize het. En daar word je uit een oneerlijke situatie, omdat je gaat even achterkomen dat je relatie en de mensen dat je bent in een relatie met de waterman, weeskol of tweeling, heb je data en informatie om een leerperson gegeven. En deze leerperson deed zoiets als hij of zij was je kind. En je gaat daarachter komen omdat de overheid institution ga je opbellen en zeggen, de heer zo, heb je een kind? Nee, en je gaat zeggen, nee, ik heb geen kind. En dan ga je recognize, en dan de corporation institution gaat zeggen, ik wil even met je praten. Is het mogelijk dat wij kunnen langskomen of jij kunnen bij ons komen, omdat heel veel dingen, we hebben heel veel vragen hierover. Dus het is zoals jullie Ophuichus gaat nou achterkomen dat de relatie dat je bent in, die families zijn alleen voor geld. En die families zat je informatie, je ex-informatie en jouw informatie te verkocht, onze familielid of verkocht aan andere mensen. En een operation institution gaat nou recognize dat je hebt geen kinderen. Jezus Christus. En dat is wat ik zei. DNA. Dames en heren. Ik waarschuw mensen, luister nou. Daar zijn mensen dat is gewoon in relatie, gewoon om de familie of een partnerfamilie is goed afkomst of habit goed. Dames en heren, als je gaat in een relatie voor materialistic winst, het gaat niet werken, oké? En deze situatie is dat jullie Ophuichus, want jullie Ophuichus hebben een grote hart. Je dacht dat, je weet je, die familie, oké, het is niet wat ik wil, maar het is wat ik wil. En je hebt geen idee. Sommige mensen willen gewoon connect met jou voor je materialistic status. Weet je, deze mensen. En als je gaat even in eerlijks, als je gaat trouwen en een huis, dames en heren, weet je, er is zoveel dingen. Liefde is zeer belangrijk. Oké? En daar, sommige van jullie gaat recognize dat liefde, de mensen, je gaat in deze week ontdekken de mensen dat echt voor jou houden. De mensen dat ze leven geven op voor jou. In deze week. Omdat deze mensen gaat zeggen, nee, het gaat niet gebeuren. Oké? Deze mensen gaat echt teken staan bij jou. Ook als je hebt niemand. Je gaat recognize dat
een family gaat je ook hebben. Het is sad, dames en heren. Daar, weet je, deze jonge man hebben de overheid zoveel opgelegd. Hij en zijn vriendinnetje of partner. Het is een situatie waar, weet je, en daarom ik vroeger, als mensen, een cliënt komt bij mij en zegt, ja, Nederland is de belastingparadijs, weet je, buitenlandse mensen denken dat Nederland is de belastingparadijs. En ik ga niet in zaak met jou, weet je, want ik weet dat wij moeten heel veel belasting in Nederland. En als jij gaat binnenkomen en denkt dat Nederland is de belastingparadijs, dan weet je, het is zo fout, de beeld. En daarom deze mensen komen binnen en proberen misbruik van het systeem te maken. En ik zie dat deze persoon, deze Leoman en zijn vrouw wordt keihard gepakt voor wat ze heeft gedaan. Okay? En deze tweeling, man of vrouw, die gaat nou recognize hoe deze mensen is terechtgekomen en hoe deze mensen manipuleren de systeem. En zoveel data en communicatie komt uit. En jullie Ophuichus man, dat is ziek. Je gaat achterkomen dat je vrouw family is degene dat hoopt dat je wordt niet beter. Omdat je ziet de mensen dachten dat je bent alleen. Maar ze willen niet weten, want je bent niet alleen. En je gaat even recognize dat mensen gaat je beschermen van deze family, oké? Weet je, soms mensen maken misbruik van andere mensen. En het is gewoon, ook als ik jou niet kende en ik zie dat misbruik wordt van jou gemaakt, dan ik ben de enige persoon dat altijd gaat mensen helpen. Omdat ik vind dat je mag geen misbruik van een ander maken. Oké? Nou, mensen gaan nou achterkomen dat de familie was alleen voor de geld, weet je. En het is zoals als jullie Ophuichus man recognize some sort of a relatie of je bent ziek. En je wordt behandeld zo slecht, weet je. Soms kan je niet opstaan aan een kopje thee. En je gaat recognize hoezeer oneerlijk en dat deze familie was alleen voor jou wanneer je had het goed, oké. Dus maakt niet uit. Iemand komt jou rescue, zeg maar zo, omdat, weet je, ik ken ook dat sommige van jullie komen achter dat je ouders in een bejaardenhuis is niet goed behandeld. Dat kan ook, maar ik moet best wel zeggen, wat ik heb gezien in bejaardenhuis buiten de stad, het is goed geregeld en mensen worden echt goed behandeld buiten de stad, oké? Dus als je woont in een kleine dorp of dat soort van ding, ik denk dat die mensen neem de tijd om veel meer om jou te geven. Ik ga en namaste.